Dit is ons Brabantse land. Ons land van boerderijen en schone lucht. En van de Peewees! De Crash Test Peewees is een raceteam van het ruige soort. De Peewees is een slag apart. Ruwe bolsters, blanke pitten. Peewees hebben zo'n eigen kijk op de dingen en hebben besloten om grote problemen van de wereld te lijf te gaan. Niet zomaar, maar op z'n Peewees. Want hoe je het ook bekijkt, autorijden hoort erbij. Eindelijk is het zover, Peewees. Een jaar naartoe geleefd, de Lopik 2009. Hier gebeurt alles wat er in de Speedway te beleven valt en meer. Lopik is de zwarte cross van de autospeedway. En de Peewees komen natuurlijk niet als er niks te testen valt. De grote Peewee-test. De kredietcrisis heeft keihard toegeslagen in ons land. Mensen hebben geen geld meer om nieuwe wagens te kopen. De Peewees ontwerpen daarom onverwoestbare auto's om te testen welke of dat het langste meegaat. Dennis ten Uurste bouwt een hele zware auto en stopt daar een superlichte motor in. Ken gewoon niet kapot. Peewee René gelooft juist dat je een hele zware motor in een superlicht wagentje moet stoppen. Gaat forever mee. En snel. Tijdens een grote slijtageslag over 500 hele kilometers, in Peeweeland bekend als de beruchte Lopik 500, gaan de Peewees hun wagentjes testen. Maar eerst de wagens bouwen. Aan de slag. Ja, Lopik is eigenlijk jaarlijks crossweekend. Eigenlijk de enige cross waar Peewee aan meedoet. Heel Peewee aan meedoet. Waar zeker heel Peewee aan meedoet. Is dus echt heel het weekend lang crossen, allerlei verschillende klasses. Eén grote chaos, echt Peewee weekend. En de klasse die wij meerijden is de Lopik 500. De autocrosswedstrijd op de baan van de kilometer. Zonder contact. Zonder contact, maar dan gewoon 500 ronden lang. Ontspannen voor een stevige auto. Deze auto is niet te verwoesten. Helemaal rondom verstevigd. Dan ga ik bewijzen met een Lopik 500. 500 kilometer crossen, 8 uur lang. En dan weet ik zeker dat wij hem uitrijden. Dennis, de lampen zijn klaar. Voorscherm zit erop, accu zit vast, deur kan open en dicht. En nou weer gekocht. Hartstikke mooie Honda Civic. Wat is het nou voor een rare logge ding, man? Wat nou log? Ja, hoezo? Helemaal vol met metaal erin. Wat weegt zo'n ding eigenlijk standaard? Ding, qua 600 kilo. En nou hebben we 600 kilo staal erbij gegooid. Hey, maar veel plezier met je zware tobbe ding. Ja, veel plezier met je frikandel. Ja, maar hij is wel snel. Ja, nou, mijn bedoeling is dus niet net als Dennis zo stevig mogelijk liggen maken. Ik probeer hem juist zo licht mogelijk, zo min mogelijk rolweerstand. Ja, en een heel snelle motor, daar probeer ik het mee te doen. Je moet een beetje verstevigen, maar ik vind wat Dennis doet, dat is gewoon een tank. Dat vind ik gewoon veel te zwaar. Dan zijn we klaar. Dan doen we dadelijk even dat pakje die van Dennis, of jij die van Dennis. En ik heb deze. Doen we even testen welke het snelste is, want daar met zo'n grote mond. Ah. Oh, maar de Eteria, die gaan dood worden, jongen. Rommel!
Ja, manneke, je auto mag nu wel sneller zijn, maar je hebt al heel wat sleutelwerk te gaan. Gedurende 3 dagen slaan de Piwis hun kap op bij het grote Lopik autospectakel. Wagens, racen, zand en bier en natuurlijk de Lopik 500, een race in 2 dagen. Maar een Piwi zou een Piwi niet zijn als alles op rolletjes zou lopen. Dus natuurlijk is iedereen weer veel te laat. Terwijl alle deelnemers al keurig in de rij voor de keuring staan en het publiek zich al om de racebaan verzamelt, zijn onze jongens hun auto nog volop aan het klaarmaken. Het is net wat je kiest, een schildpad die maar blijft rijden. Of een snelle haas die kans op dat kapot kan gaan wel, maar wel snel. Dus als je heel blijft, dat weet ik al, dan heb ik een hele goede kans om in ieder geval van onze Dennis te winnen. We hebben deze week nog deze auto moeten opbouwen. Ja, het wordt op het laatste moment allemaal stressen. Nou, rij maar. Eerst leeg blijven, ons pitchgedeelte. En wat is dat? Achter en naar links. Ja, we moeten daar nog keuren. Dat is de eerste vraag voor wel goedgekeurd worden. En dan tijd ik verder. Alle auto's zijn gekeurd en gaan naar de racebaan. Kom mee, die auto die komt in de buurt. Ik ga naar de keuring en we hopen dat ze hem goedkeuren. Dan ben ik weer terug. De Piwis moeten nog gekeurd worden. En de auto van Dennis en Tommy wordt inderdaad afgekeurd op het raam. Dat moet namelijk open kunnen, anders kan men bij een ongeluk er niet bij. En als ik hier een gat in maak of zo? De briefing is al bezig voor alle coureurs, maar dat is aan het Piwi niet besteed. Ze klaagt erover dat ze niet bij de gordel konden, omdat het kaaswerk niet open kan. Nou heb ik hier een gat gemaakt. René die kan geen eens gekeurd worden, want hij heeft iets te enthousiast gelast en zijn wagen wil niet eens meer starten. Hele mooie! Wat is van de hand? Ja, ik heb hier net gelast en hij heeft kortsluiting gemaakt. Ah, dat meen je. Maar hij loopt nog, verlichting doet het nog. Maar? Maar ik had hier roken als ik contact aan al aanzet. Verdomme. Is hij goed gekeurd? Hij is goed gekeurd. Hey. Hij is goed gekeurd. Oké, dat is mooi. Dan kunnen we weer even wat mooi crossen. Het was weer een ouderwetse zootje. Maar ja, we hebben het toch weer gered. Al is het half 7 hebben we gaan rijden. En kijk wie het langs horen houden. De trage, maar sterke wagen van Tommy met nummer 78 is rustig zijn rondjes aan het doen. En René met de lichtere en snellere nummer 33 weet al behoorlijk wat auto's in te halen. Maar al snel blijkt dat zijn auto niet bestand is tegen het ruige terrein. Hij moet van de baan. Hij sloeg gewoon af. En ik stond gewoon echt met die besmalling, daar stond ik middenin. Dus iedereen moest nog een keer op mijn ook nog eens. Dus ja, ik kwam er al eentje achterin gezet hier zo. En hier aan de zijkant heb ik al eentje gehad. Maar ja, hij deed het ding niet meer. Brandstofpomp scheen er mee uit. René heeft een nieuwe brandstofpomp erin gezet en gaat weer verder. Na 70 rondes zonder pech neemt Dennis het van Tommy over. Dat is niks, hè? Ik had eigenlijk de afspraak dat ik heel de dag zou rijden, omdat het mooi als het goed was voor ons allemaal. We hebben gewoon besloten te wisselen en niet vol te houden om heel de avond door te rijden. Dus
Dat Dennis verder gaat aan de rondes, heeft René weer pech en wordt weer naar binnen gebracht. Ja, maar misschien hoor je helemaal niet, gewoon zacht. Zit er nou? Nee. Ah, dat is kapot. Ja, ik ben echt teleurgesteld. Ik had meer verwacht, zou ik zo zeggen. Ik had echt een week te lang aan het prutselen. En echt denken een theorie te hebben van nou, dat gaat echt al werken. En dat was een lullig stomme kutrandstofpompje. Schijt er gewoon niet uit. Ja, morgen weer een dag. Nou vind ik het wel mooi geweest. Uiteindelijk moet nu Dennis het ook opgeven. De remleiding is afgebroken en de oppakking van de achteras is afgeschud. Goed kijken, hier hadden ze een sterke auto. En nog kapot krijgen. En we rijden hier. Goed kijken, mijn voorkantje. Ja, mooie praatjes René. Maar Dennis en Tommy hebben er wel 130 rondes op zitten. En Gijs slechts 32. Maar onze piwis moeten gaan sleutelen, zodat ze morgen weer verder kunnen. Als de piwis hun roes hebben uitgeslapen, gaat de Piwi Way of Life weer verder. Ja, Dennis? Dennis, Tommy en René sleutelen aan hun auto's om vanavond aan het tweede deel van de Loop ik 500 de beker proberen binnen te halen. Vooral Petertje kan als geen ander op zijn piwis genieten. Ja, de Piwi Way of Life, hè? Het is te prachtig zo'n weekend. Je gaat toch helemaal gewoon uit je dak. Heel het weekend lekker weg. Geen gezeik van ouders om me heen. Prachtig toch? Hier zo'n beetje lekker zonnetje blote buikje. En proberen bruin te worden. Maar die armpjes, dat moet hier ook helemaal bruin. Ja, als ik de Piwi zou moeten missen, als ik geen onderdeel meer van Piwi's uit zou maken, nee, dan zou mijn leven uit elkaar vallen. Dit is gewoon waar het om draait hier in mijn gemoedstoestelling. Vorige week kreeg Mark een sponsorcontract aangeboden. Al voelde hij zich niet zo op zijn plek op Zandvoort, ging hij nog nadenken of hij dat ging doen. Was een beetje leuk. Gaat hij chic op Zandvoort rijden en misschien wat geld verdienen of lekker bij de Piwis blijven? Ja, mijn hartje ligt toch bij de Speedway, bij de Bengers. Dus nee, ik ga niet op Zandvoort rijden, dat vind ik niet gezellig. En ik doe het voor de lol. Ik vind de sfeer veel belangrijker en die is lang en aan niet zo gezellig op Zandvoort als op de Speedway. Mark heeft besloten om niet op Zandvoort te rijden. Ja. Waarom? Omdat daar is de gezelligheid minder. Je komt eraan en het is eigenlijk een bakje koffie rijden. En kampvuurtje zit er niet bij, radiootje niet, feestje zit er allemaal niet bij. En daar houden wij wel van. Nou ja, Piwi rijdt niet op Zandvoort en ik ben natuurlijk wel een Piwi-man en Piwi in hart en nieren. Dus ik kies voor Speedway Piwi dus. Ik sta vast, helaas. Ik had er eentje nog wel lekker te pakken en toen stond ik vast in de greppel, helaas. Nou Mark, op Zandvoort deed je het beter. Maar ons mam is blij dat je heel huid uit de race bent gekomen. Ja, ik als moeder zijnde maak mijn eigen natuurlijk wel druk en zorgen. En ik heb ook wel eens nachten dat ik niet slaap. Want vooral als die gaat bengeren, dat vind ik doodeng. Omdat ik weet dat hij dus ervoor gaat. Ja, het komt altijd goed natuurlijk, maar ze hebben echt wel blauwe plekken en de volgende dag hebben ze echt nekpijn, ondanks dat ze de nekkragen aan hebben. Maar als ze die flinke klappers gemaakt hebben, ja, dan is het natuurlijk wel een week of zo dat ze echt last hebben.
Maar ja, het zijn geen mietjes, hè. Ze gaan gewoon door en ze werken ook door. Maar ja, ze hebben wel de nodige blauwe plekken. Dat kan gewoon. Dus... Het is tijd voor de caravan race. En Jeroen heeft de grootste caravan uitgekozen die er maar bestaat. Maar niet echt de stevigste. Hey, de dag staat in. Maar er is ook geen regel dat zegt dat je met een hele caravan aan de start moet staan. Nou, dat doet dat. Dat gaat toch helemaal nergens over dit. Wat een feest, hè? Dat kon je al zien aankomen, want hij ging al helemaal schuin. En als een caravan leeg is, ja, dan hou je hem helemaal niet meer. Ja, daar kan je natuurlijk niks meer doen. Ja, onderkant, draaien. Gas erop. Jeroen, je bent 6 meter breed. Daar kom je het renniskwartier niet mee over, hoor. Jeroen! Dit gaat niet meer lukken. Nee. Dan gaat hij niet mee naar voren krijgen. Dan krijg je niet mee de baan op. Maar mag ik voorzichtig. Nou, daar zou ze zomaar eens gelijk in kunnen hebben. Maar Jeroen is en blijft een piwi. Dus staat hij aan de start. Ja, Jeroen, je hebt in elk geval wel meegedaan. Want het is nu namelijk tijd voor het tweede deel van de Lopik 500, waarin de zware auto van Dennis en Tommy het opneemt tegen de lichte auto van René. Dennis staat 100 rondjes voor mij, maar ja, die is dus al helemaal dood. Maar ik ga proberen om in te halen natuurlijk. De test tussen mij en Dennis, dat is nog gaande. Of niet, Tommy? Ja, is dit in je nieuwe auto? Dit is een reserve auto. Ja, ja. Anders kunnen we niet winnen. Hey, wat moeten jullie doen? Wat we gaan doen, dit is onze transponder. Hier wordt bij de computer bijgehouden hoeveel ronden we rijden. We kunnen nog maar maximaal 5 rondjes rijden. En René denkt dat hij heel veel ronden gaat rijden. Zo, we doen, schroeven hem hier af en we zetten hem bij René erbij. En dan is hij op het einde van de avond nog steeds 100 ronden achter ons. En wie niet slim is, die moet maar een piwi zijn. Oké, loop maar weg. Kom. Kom Tommy, opschieten. Oké. Goed jongen. Ja, het ziet er goed uit. Ja, een beetje zo, een beetje kleurloos rijden is ook niks, hè? Nee, probeer je zo te winnen. Even transponsors omruilen. Hè? Even transponsors omruilen. Transponders omruilen. Waar heb je het over? Ja, dat weet ik niet. Maar hier staat nummertje 78 op ja. Deze. Heb je het transponder terug, hè? Stel je vals spelers. Ik wist wel dat jullie hem weer hadden. Daar gaan
plaatsen weer. Nummer 78 is Tommy en nummer 33 is René. Het gaat er hard aan toe. René gaat als een dolle van start, want hij moet nog 100 rondjes goed maken. De auto van Tommy en Dennis blijft het voorlopig nog doen. Maar ai, wat doet hij nu? Iets te enthousiast. René scheurt keihard door. Het is allemaal goed gekomen, maar we gaan weer. Nek wel. Uiteindelijk heeft één deelnemer de 500 rondes gehaald en wordt de strijd gestaakt. Maar wie van onze piwis heeft de onderlinge strijd gewonnen? De snelle lichte auto van René of de robuuste zware auto van Tommy en Dennis? Mannen, de winnaars! 183, 95 ronden. Groot verschil, deze. Snel. Je reed ook gewoon als een dolle, zo goed en helemaal perfect, maar niet betrouwbaar. En deze, wel beter betrouwbaar, degelijk, beter en harder gebouwd. Ja, niet zo'n snelle motor, maar wel langer uitgehouden. Dus de winnaar, Dennis en Tommy, hier is hij. Jullie hebben het verdiend. Conclusie. Het mogen duidelijk zijn. Je kent uw auto wel driedubbel verstevigen, maar je bent zo traag als dikke stront en de motor trekt ook al niet. Wil je niet te verslijten wagentje, dan moet hem lekker snel en licht maken. Maar je moet wel oppassen, want als je maar even wordt aangetikt, ben je al caduc. Opgelost, de hele kredietcrisisprobleem.